Niet één, maar mogelijk 2 nieuwe kerncentrales erbij in Zeeland. Er zijn eigenlijk maar heel weinig plekken in Nederland echt geschikt voor kerncentrales. Zeeland heeft gewoon een goede uitgangspositie vanwege de bestaande reactor, de vakmensen die hier al zijn. En verder in deze uitzending. Rechtszaak voor behoud natuur. En Iwan, Roman en Nicolai kunnen weer voetballen. Goedenavond. Zeeland heeft de beste papieren als het gaat om de uitbreiding van kernenergie in ons land. Dat zei minister Rob Jetten van Energie en Klimaat vanochtend tijdens een werkbezoek aan Zeeland. Er wordt niet alleen gesproken over het langer openhouden van de kerncentrale in Borselen, maar ook over het bouwen van 2 weliswaar kleine nieuwe centrales in Zeeland. De koffie, die kant op. Rob Jetten was hier samen met zijn collega-minister van Economische Zaken Mickey Adriaansens. Ze kwamen praten over de rol die Zeeland kan spelen in de energietransitie. Want behalve kernenergie levert Zeeland ook veel wind- en zonne-energie. Vanmiddag bezochten de ministers nog Dow en Yara, bedrijven die heel veel energie nodig hebben en een waterstoffabriek willen bouwen om van het gas af te kunnen. En bij Yara in Sluiskil, daar staat ook Ariane Laforte. Ja, Ariane, de ministers kregen veel te zien, maar Zeeland wilde ook zaken doen. Ja, 2 ministers op bezoek. Ja, en dat is niet voor niks. Want kernenergie is één van de middelen waarmee het kabinet op aandringen nu ook echt van de Tweede Kamer haast wil maken om te beantwoorden aan de klimaatdoelstellingen. Nou, Zeeland heeft al gezegd, we willen graag meewerken aan het langer openhouden van de kerncentrale in Borselen. En nu ligt er ook een plan vanuit het Zeeuwse bedrijfsleven om 2 kleinere kerncentrales te bouwen. En ja, laten we eens even kijken wat de minister Jetten daarop zegt. Ja, dat is het aanbod dat vanuit Zeeland nu mijn kant op is gekomen. Ik kom zelf nog voor de zomervakantie met de hele inzet voor kernenergie in Nederland. En er zitten onder andere keuzes in over hoe we vanuit het Rijk kernenergie mee gaan financieren. Maar vooral natuurlijk ook heel belangrijk de veiligheidsaspecten die daarbij komen kijken. En dan hoop ik dat we snel met Zeeland samen tot concrete keuzes kunnen komen. Maar ik vind het heel mooi te zien dat de provincie en bedrijven hier al staan te trappelen om dat met ons samen te gaan doen. Dat lopen dus eigenlijk 2 dingen parallel. En de huidige reactor langer open houden, maar ook kijken hoe we kunnen uitbreiden. Ariane, waar moeten die 2 kleinere kerncentrales eigenlijk komen te staan? Nou, de plannen zijn afkomstig uit het Zeeuwse bedrijfsleven. En eentje zou dan moeten komen staan in Vlissingen-Oost. De andere hier in deze kanaalzone. Plekken waar bedrijven heel veel energie nodig hebben en ook moeten en willen vergroenen. Ja, in Zeeland wilde het kabinet toch vandaag tijdens dit bezoek heel graag laten zien. Wij willen op de kar springen, wij willen wel. De eerste stappen die we zetten als Zeeland is met de minister in gesprek over het verlengen van Borselen. Dat zal vandaag besproken worden, want dat vraagt ook echt nog wel een aantal belangrijke beslismomenten. Maar daarnaast moet je kijken naar ontwikkelingen die er zijn. En dan heb je het over de zogenaamde kleine kerncentrales. Daar kan Zeeland echt in meedoen. Denk aan die SMS, die Smart Modular Reactors. Dat zijn kleine kerncentrales die exact op de plek op de locatie kunnen staan waar de vraag ook is. Daar moet je ook over nadenken. Ariane, is Zeeland nou de enige kandidaat voor die nieuwe kerncentrales? Nou, eigenlijk na heel veel initiatieven lijkt nu toch eigenlijk de Maasvlakte onze enige concurrent. Maar ja, als je de woorden van Rob Jetten hoort, hij laat er wel doorschemeren dat hij erg enthousiast is over Zeeland. Hier hebben we de kennis, de ervaring, we hebben ook de mensen, ook zo'n nieuwe opleiding. En ja, je zou zeggen, dit soort discussies in Zeeland over wel of geen kerncentrales erbij, ja, dat hadden we ons 20 jaar geleden toch eigenlijk niet kunnen voorstellen. Ja, inderdaad. Heel veel kernenergie dus. Werd er ook nog over andere onderwerpen gesproken? Ja, er werd inderdaad nog over andere onderwerpen gesproken. Ik pak mijn blaadje er even bij. Want ja, om te vergroenen heeft Zeeland heel veel energie nodig. Niet alleen zo'n kerncentrale erbij of meerdere kleinere kerncentrales, maar ook een waterstofcentrale, pijpleidingen om die waterstof door te vervoeren, een zwaarder elektriciteitsnet. En als je vandaag naar Rob Jetten luisterde, dan hoorde je dat hij ook daarover met Zeeland zaken wil doen. Ariane, dankjewel. 7 natuurorganisaties zijn naar de rechter gestapt om het kabinet te dwingen de natuur in de Voordelta te herstellen. De Voordelta is een Europees beschermd natuurgebied voor de Zeeuwse kust. De natuurorganisaties willen dat het kabinet een echt reservaat van het gebied maakt, waarna genoeg geen mensen meer kunnen komen. De Voordelta moet namelijk de natuur compenseren die bij de aanleg van de Tweede Maasvlakte bij Rotterdam verloren is gegaan.
Maar volgens de organisaties is er van die compensatie weinig terechtgekomen. Zo mag er in het gebied nog op garnalen worden gevist, waarbij de bodem wordt omgewoeld, waardoor veel dieren en planten daar niet meer kunnen leven. De politie deelt flyers uit in de hoop de 3 daders van de overval op de Aldi in Zierikzee op te pakken. De overval was eind januari en de gemaskerde daders dreigden daarbij met een mes. Op de flyers legt de politie uit waar getuigen zich kunnen melden. Eerder verspreidde de politie al deze beelden en morgen besteedt het tv-programma Opsporing Verzocht ook aandacht aan de overval. De opening van Hotel de Timmerfabriek in Vlissingen is uitgesteld vanwege een meningsverschil over de vergunningsaanvraag. Het hotel zou aanstaand weekend de deuren openen, maar nog niet alle vergunningen zijn binnen. Volgens de gemeente is de eigenaar te laat met het papierwerk, maar volgens eigenaar Kloeg vindt juist dat de gemeente veel te traag is en te veel tijd in onnodige onderzoeken heeft gestopt. Wanneer het hotel nu wel open gaat, is nog niet duidelijk. En beschuit met muisjes bij Reptielenzoo Iguana in Vlissingen. Daar zijn 4 stralenschildpadjes geboren. En directeur Ad Bom is apetrots. Kijk. Dit is best bijzonder dat uit 4 eieren dus 4 dieren komen. Dus van één moederdier, zeg maar. Dus dat, vaak zijn het dan een aantal eieren die uitkomen. Dus 2, soms 3. Maar nu alle 4, dat is wel ook weer een unieke situatie. En ze zijn heel levendig, dus ze zullen het wel redden. Dat is heel leuk. Als je ziet hoe klein of ze zijn, hè, die kopjes, alles zit erin. Je kan het je bijna niet voorstellen dat het allemaal zo geproduceerd wordt door de natuur. Hè? De diertjes hebben hun naam te danken aan het patroon op hun schild, maar dat is niet het enige bijzondere. En als je dan ziet dat deze dieren mij makkelijk zullen overleven, want deze kunnen wel 190 jaar oud worden. Dus ik denk niet dat ik die leeftijd haal, maar ik ga ervoor. En in het wild komt de stralenschildpad rond Madagaskar voor. Het zijn er niet zoveel meer en daarom staat de schildpad op de lijst met bedreigde diersoorten. Er gaat geen dag voorbij zonder dat de 33-jarige Maarten IJsakkers uit Middelburg achter zijn elektronische drumstel kruipt om lekker te drummen. Bijzonder wanneer je zoals Maarten in een rolstoel zit, want hij moet alle nummers spelen zonder zijn voeten te gebruiken. Zonder over na te denken wilde ik drummer worden. En daar ben ik op jonge leeftijd mee begonnen. In de zin van slagwerk te gaan spelen. Begonnen eerst met noten leren kennen. Daarna naar de Zeeuwse muziekschool in Hulst gegaan. De kleine trom leren te bespelen. En daarna in de dorpsfanfare gegaan op Lamswaarde. En jaren later ben ik in Middelburg komen wonen. En heb ik Danny Vera leren kennen. En die heeft ervoor gezorgd dat ik op drumles kon gaan. En die heeft mij het echte drummen geleerd. Ik heb gekozen voor een elektronisch drumstel voor de sound, omdat ik de bassdrum op de floortom speel en ik het geluid van de bassdrum wil. Drums on Wheels is een YouTube-kanaal, een Instagram-kanaal en een Facebook-kanaal. En wat zet je erop? Ik zet daar drumcovers op. Ik wil laten zien aan mensen met een beperking dat het niet alleen dingen biedt die in je comfortzone zitten, maar ga er ook eens buiten kijken. En dat is voor alles goed, voor lichaam en geest is dat ook goed. Laat je niet tegenhouden door mensen om je heen die altijd blijven zeggen, ga niet omdat je met je beperking. Nee, er is genoeg te zien op de wereld. Ga eens verder kijken dan je neus lang is. En er zijn heel veel mogelijkheden. En er zijn heel veel mogelijkheden als je er maar achteraan gaat. En daar ben jij het bewijs van. Ja. Ik wil een clinic opstarten. Waar ik mee langs de scholen ga, bedrijven, maakt niet uit waar. Wil ik laten zien dat je kan drummen met een beperking. En wat dat met zich meebrengt. Het Jeugdfonds Sport en Cultuur, dat voor arme gezinnen het lidmaatschap voor sportclubs betaalt, gaat nu ook Oekraïense families helpen. Het fonds heeft extra geld vrijgemaakt om Oekraïense kinderen in Zeeland die willen sporten te helpen.
als je hier komt en je bent gevlucht, ja, ook dan vind je voetbal of zwemmen of muziekles misschien wel hartstikke leuk. En vinden wij het wel belangrijk dat ze dan maar gewoon op de plek waar ze nu opgevangen worden mee moeten kunnen doen. En bij meerdere Zeeuwse sportclubs trainen inmiddels Oekraïense kinderen mee. Onder meer bij voetbalclub De Meeuwen in Zoutelanden, waar 3 gevluchte jongens weer kunnen sporten. Dit zijn Iwan, Roman en Nikolai. Het trio dat 6 weken geleden vluchtte met zusjes, moeders en oma's. Ze werden opgevangen door René Melis, vakantieparkeigenaar in Zoutelanden. Toen ze vertrokken zijn de treinen nog gebombardeerd, dus die gasten hebben ontzettend veel meegemaakt. En hier in Nederland hebben ze even moeten leren dat alles weer mag en kan. En dat lukt nu. En op een gegeven moment dan, doen ze weer lekker mee en eigenlijk misschien net als thuis. En bij het thuisgevoel hoort ook voetbal. René zocht contact met voetbalvereniging De Meeuwen, die de jongens met open armen ontvangen. Nou, volgens mij hebben ze lol en daar gaat het om, toch? Ja. En of ze alles begrijpen, dat denk ik niet. Maar je ziet gewoon dat ze plezier beleven en lekker meedoen. Dus ik denk, hartstikke leuk. En op school worden ze natuurlijk toch een klein beetje getemperd. Je zit in je stoeltje en je moet luisteren naar de leraar. Daar hebben sommigen wat moeite mee. En als ze dan thuis komen, dan is het even de beer los. En dan de auto in en trainen. En als ze vanavond lekker gegeten hebben, kunnen ze weer naar bed. En dan zijn ze lekker moe. Dit is de Donbass, het gebied waar ze vandaan komen. In de regio wordt zwaar gevochten, waardoor miljoenen mensen op de vlucht zijn geslagen. De vaders van Iwan, Roman en Nikolai zijn er nog altijd om te vechten tegen de Russen. Van een van de jongens is het huis kapot gebombardeerd toen ze net hier waren. Daar kun je de beelden van. Het bedrijf van papa is net gebombardeerd kapot. En papa is nu aan het vechten tegen de Russen in de Donbass. Dus ja, die moeder zegt ook van ja, nu heb ik geen huis meer. Maar heb ik straks nog een man als ik terug ga. Dus het is wel heel spannend. En daarom is afleiding belangrijk. De 1,5 uur training bij de voetbalclub in Zoutelanden beleven ze daarom met heel veel plezier. Kinderen zijn wat dat betreft heel makkelijk. Ze worden opgenomen in de groep. Ze doen met handen en voeten uitleggen wat ze moeten doen. En ze kijken het gewoon af en doen mee. Ja. Ik vind het gewoon leuk om nieuwe mensen te ontmoeten. En ik vind het ook fijn voor ze dat ze hier zo kunnen voetballen. Ik vind ze wel grappig en ik vind dat ze dit ook wel verdienen. En dan zijn ze niet meer in de Donbass. Na een training wacht snel de actualiteit. Komen ze thuis, pakken ze dan toch weer heel snel de iPhone of de telefoontje en ze gaan kijken. En ze volgen ook het nieuws natuurlijk, met de mama's die er dan bij zijn. En dat is meestal toch indrukwekkende beelden. Dat is niet echt leuk, nee. De jongens blijven trainen bij de Meeuwen. Binnen een paar weken gaan ze ook wedstrijden spelen bij de club in Zoutelanden. Er was volop zon beloofd, maar het werd een dag met wel zon, maar ook sluierbewolking en een toenemende wind bij maximaal 15 graden. Morgen opnieuw de meeste tijd zonnig en dan kan het ook warmer dan 20 graden worden bij een zwak tot matige wind. Geniet ervan, want vanaf woensdag komt Pieter weer met zijn gieter met meer bewolking en een grotere kans op een bui. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Nog een mooie avond.